Ja, ik kan horen van de politie van politie Barrio dat er mist personeel voor zulke team. Wat ga je hier aan doen? Ja, zie je, kijk, er is inderdaad weinig personeel en we zijn ook sterk onderbezet. Maar Barriozorg is wel een van onze prioriteiten. Dus we kunnen niet 1, 2, 3 heel veel nieuwe mensen krijgen, heel veel nieuwe collega's. Maar juist daarom is het heel erg belangrijk om goed naar de mensen te luisteren, zodat we ook kunnen prioriteren in wat we moeten doen. Ik heb met hun ook gepraat over knelpunten. Ze missen ook dienstauto voor deze speciale team. Is er iets die je aandacht geeft voor deze probleem? Ja, ik moet zeggen dat welke problemen en welke faciliteiten wij hem nu missen. Ik weet dat we dingen missen en we zijn ook bezig om dat nu inzichtelijk te maken. Van joh, wat hebben we nodig en wat kunnen we eraan doen? Dus we zijn dat nu vooral eerst eventjes gewoon aan het inzichtelijk maken om te weten wat we moeten doen. Maar het is wel de bedoeling dat onze collega's gewoon de juiste middelen hebben om hun werk te kunnen doen.